Pyrotechnica Artigiano, 14 gram. Ja. 5 gram meegenomen. Spaanse lawinepijltje. Fik erin. Die kant op. Ja? Hebben jullie? Ja, fik erin. Zo! Die zijn gewoon lekker. Ja toch? Ja hoor. Nee, Spaanse lawinepijltje, 14 gram. Nummer 6. Ja. Snel hè? Fik erin. Juist! Hoppa! Hoor die echo dan? Hoppa, gewoon goed. Ja, later. Oh, quick man, lekker! Hoppa! Hoppa! Kijk. Lekker in het hoekje. Gaan mensen echt. Ja joh, gewoon aansteken, fik erin. Ja, doen we. Ja, kun je? Ja, tuurlijk. Fik erin. Klinkt hard. Hoppa. Mooi afsluiter. Later, pievers. Hoi. Juist. Hoor die echo dan? Hoppa, gewoon goed.